begin van speelronde 23 in de Eredivisie. 7 goals voor de spits van Sparta. Die uiteraard vandaag ook weer begint. De 11 namen van Sparta waar de Vriends terugkeert ten koste van Abels. Enige wijziging ten opzichte van een week geleden. Toen er met 4-0 werd verloren in de Johan Cruijff Arena. En bij Utrecht keert Toornstra terug na een schorsing. Daardoor Jensen op de bank. En voor de eerste keer deze eeuw is het Sparta-Utrecht. Met Sparta hoger op de ranglijst dan Utrecht. En dat al zo diep in het seizoen. Het zegt alles over het topseizoen van Sparta. En het gewone seizoen dat Utrecht heeft. Het zijn een soort vlees geworden middenmotor de laatste jaren. Niet weg te denken. Uit het linker rijtje. Toornstra. Hoesaïd. Die zo'n prachtige goal maakte tegen PSV. Was pas zijn eerste van het seizoen. Deze vrije trap voor Utrecht aanleiding om de kopsterke spelers mee naar voren te sturen. Moeten even wachten tot ze bediend worden. Nieuwe vrije trap. Nu wat meer in de as. Brouwers. Ja, dan moet Van der Hoorn hier de voorzet gaan geven. Dat kan hij natuurlijk wel. Getuigen deze prima actie richting Duvikas. Aouazar komt weg. Booth in de handen bij Olij in het oranje. Booth kan die bal zo oppikken. En nu zijn er 3 van Utrecht. En eigenlijk nummer 2 van Sparta. Duvikas recht op Olij af. Eerste serieuze test voor de doelman van Sparta. Van de streek. Kleiber. Van de streek. De hoekschop is voor Utrecht. Nee, het is niet eens een hoekschop. Vertekende een beetje. Sparta kroopt daar een klein beetje door het oog van de naald. Dit doorstaan ze wat makkelijker. Van Krooi. Richting Saito. Pinto houdt die bal binnen. Pinto richting Verschuren. Knap gestuurd. Gevoelig gedaan door de bel. Geen treffer. Eerste serieuze Spartaanse gevaar na ruim een half uur. Stuur die bal heel bewust daar naar de verre hoek. Bal van Pinto. Dan zijn ze bij Utrecht weer niet op de hoogte van de situatie. Want als Van der Maro gewoon voorwaarts gaat, kan hij Bouzet aan het werk zetten. Nu zijn ze de bal alweer kwijt en moeten ze oppassen. Niet voor het eerst. Verschuren. Daar komt Pinto nog. Omdat de Boelt alweer bezig was met omschakelen. Quito Lano over. Ze kunnen bij Utrecht veel vaker voorwaarts dan ze zelf denken. Door het steeds terug te draaien roepen ze ook soms de problemen en de druk een beetje over zichzelf af. Dat resulteert hier uiteindelijk in een poging van Quito Lano. Kleiber. Pompt hem er ook maar in. Daar staat Van der Hoorn nog en dus moet Vriends dit doen. Lekkere bal hoor dit. Corner Utrecht. Opgevangen. Booth. Kleiber gaat het proberen. Aardige uithaal.
Toornstra richting Van der Horen. Appel voor Hens. Daar wordt natuurlijk naar gekeken door Sedat Gözebüyük in Zeist. Is het Hens? Is het strafbaar Hens? Ondertussen kan Sparta uitbreken. Is dit een overtreding? Gaat er nu wel geel volgen? Is iedereen boos? Iedereen een mening? Iedereen klagen? Ja, het is de hand van Ouwezan. Maar als je hier een penalty voor geeft, is het heel veel zout op één slakje leggen. Maar dat hier geen penalty voor volgt, kan ik prima billiken. Daar is Ralf Seuntjes, traint dus 2 dagen mee per week bij Sparta. Van der Horen klimt hier overdreven in de nek bij Lauritsen. Vrije trap voor Sparta. En misschien wel op een plek waar Van Krooi wat mee kan. Wat leveren deze vrije trap op? Zo even pauze, want er is weer oneenigheid. Het is ruzie over en weer. Heeft te maken met de Kleiber die op het gras ligt. Ja, ik snap dat Kooi even gaat kijken. Gözebüyük vindt het dus blijkbaar strafbaarder dan geel. Daar de uithaal. Ja, hier kan je rood voor geven. Kooi is eruit. Op aanraden van zijn videoscheidsrechter naar de kant gegaan om te kijken of er sprake moet zijn van rood. En hij komt, gezien de kontzak, tot dezelfde beslissing. Ja, de kaarten zitten in zijn borst, niet in zijn kontzak. Geel weg. Het wordt rood voor Adil Awazar. Sparta gereduceerd tot 10-tal. Afijn, we waren bij die vrije trap voor Sparta. Met Van Krooi. En Van Krooi tegen de paal. En dan de lat. Wat een pech voor Sparta. En nu laten ook de mensen op de tribune zich gaan. Het is echt weer een gênante vertoning. Kooi gaat zelfs naar binnen. Niet eens even afkoelen op het veld. Ja, dit gebeurde ervoor. Schitterend getrapt door Van Krooi. En Lauritsen iets minder schitterend getrapt. Maar wel richting de goal. Dit overschaduwt natuurlijk allemaal wel even die schitterende vrije trap van Van Krooi. Nog één keer en dan definitief gestaakt. Dat protocol kennen we. Boussaïd. En nog een keer Boussaïd met tot 2 keer toe. Tegen een tegenstander aan. Toornstra. Brouwers. Balletje binnendoor naar Booth. Nu een keer een goede voorzet. Terugtrekken. Ook gevaarlijk. Kleiber. Voor het eerst dat Utrecht die overtal goed uitbuit met een prima aanval ook. Kleiber. Jensen. Eerste balcontact. Chipt hij best wel goed. Weer. Zo'n voorzet die bijna binnenvalt. Niet voor het eerst. Sparta nu wel echt omsingeld door Utrecht. Goed balletje. Jensen 1-0 Utrecht. De invaller die zich al een paar keer liet zien in die paar minuten. Opent nu ook de score.
Jensen, ach, wat goed gedaan. En nu ligt het open achterin bij Sparta. Heeft Toornstra gekeken. Het gaat naar Boussaïd. Boussaïd, het is 2-0 voor Utrecht. En voor je gevoel, in kannen en kruiken. Dit hakje van Jensen, dat heet nog eens efficiënte techniek. En dan is het aan Toornstra wel toe te vertrouwen om de juiste keuze te maken. En goed afgerond. Het ligt nu echt helemaal open achterin bij Sparta. Daar komt Utrecht weer. Om er ook nog 0-3 van te maken. Persoonlijk succes voor Anthony Descott. Na zijn eerste treffer voor Jong Utrecht op maandag. Zijn eerste treffer voor Utrecht 1 op vrijdag. En het alles of niets van Sparta wordt dus niets. Sparta-Utrecht eindigt in 0-3. Hier zijn ze al bezig met de analyse. Utrecht nu op gelijke hoogte met Sparta. 37 punten. Na een best wel irritante wedstrijd. Kooi nam veel beslissingen die bekritiseerd werden. Maar de belangrijkste, rood. En het niet geven van een strafschop. Zag hij, wat mij betreft, gewoon goed.